Er zijn 2 nieuwe skippers en 1 van hen is Sietemeter. Als bemanningslid had er al heel wat jaren ondervinding bij de SKS. Maar nu zit hij voor het eerst aan het roer van het Ljouwerter scootje. Hij moet hem dus nog bewijzen. Ik heb wel het gevoel dat je even testen wordt, ja, van wat doet hij en hoe zeilt hij en hoe gaat hij met bepaalde situaties om. Dat is al druk gaande, ja. En voor wedstrijden merk je dat wel echt. En viel zo dan ook druk? Nee, gelukkig niet. Want de eigenaren van het scootje weten wel dat er wat aan de hand is. En ik heb wel de tijd gekregen om dat allemaal voor elkaar te maken. Er wint dit kampioenschap meer verorings. Huzum had een nijscootje. En derde skipper Lodewijk Meter maar al te blied mee. Maar de nije onwinst hoopt het Meter in de toekomst prijzen te pakken. Dit hier wordt vooral zien als om te wennen aan het nije scootje. Het is uiteindelijk het eerste hier met skip, dus het is allemaal proberen en naar je vakken erop. En ik joom mezelf gewoon, ik joom me en ik krijg ik de tijd. Omdat ik helemaal naar het centrum kwam en dan dat is gewoon peri mijn werk. En alles wat wij in de bovenste regio van hier eindigen, dat is gewoon mooi mijn naam. En dan hebben we nog nijeling Teerke Klaas van der Meulen, 34 hier en de nije skipper van Wat zijn. De skipper wil hem nog net bot uitlitten over zijn mogelijkheden bij dit kampioenschap. Maar één ding is alwis, hij had er nog toe. We hopen leuk mooi te draaien en we hopen buiten de dubbele cijfers te komen. Dat is uw streven wat. Als die zelf dan toch een omschreeuwen maakt, wat voor skipper bist al? Ja, ik denk dat ik rustig ben. Een rustige skipper. Ja. Dat, meer hoe kan ik dit zeggen. En Joen is de lotting voor de start in Grauw en voor de start op een veenhoop komende manje.